Bij het Chinese inspringen draait het touw de andere kant op. Dus wat er gebeurt is dat het touw onder naar je toe komt. Als het touw dan boven is en hij draait van je weg, zit je in 2 stappen, dan spring je gelijk, want je moet over het touw heen. En je springt, heel belangrijk, aan dezelfde kant er weer uit als dat je ingesprongen bent. Driehoek moet je Chinees inspringen. Ja, en naar het volgende touw moet je in 1 keer daar naartoe springen, dus niet eerst landen en dan vlogen. Even wachten hoor.